Albert Romkema had winterdijs altijd de redens kleerlezen. Als het een paar graden verzen had, gaat hij erop uit. Joert naar de polder onder Liemdiek, onder Skarn, in de buurt van Rotstergaast. Oorl centimeter. Dus dat is, kijk wat de meen. 2 centimeter hier ik je lesend. Doe ik daar, ook een dag. Ja. Bij lange naai hoort het net. Het ijs is net dik en ik net hut genoeg. Het had snijdt de oorroende dagen. En dat is net goed voor de kwaliteit van het ijs. Zou het er nog in zitten? Nou ja, maar het is nu algemene mannen, dus daar is net beter om. Dus, maar het kan nog wel. Het kan nog altijd een wollen, en dan is in Pieter. Het ijs moet dan net houden, koud wie het wel. Daarom wie het jood ik warme truiendij. Een jillikse dij die het oeral houden wordt mij als doel minder energie te verbroeken. We zijn op het Noordwind College in Boetenpost. Het is een dij dat de verwarming en alles gaat per graden naar beneden. En iedereen die dat een hele warme trui jongens heeft, maar zodat we besparen op kosten en cent. Het is goed voor het milieu. Zou het misschien zo wezen kunnen dat je hem altijd de kachel een beetje leeg doet? Nou, als ik het zo om me heen hoor, dan denk ik wel, ja. Als onze leerlingen hard genoeg werken, dan denk ik wel dat we misschien best wel wat minder zouden kunnen stoken. Een hemdje aan roep ik dan in de klas, dat zou best kunnen. De kachel een paar graden leger, een extra trui aan, dat kan best. Ik, Albert Romkema, had geen moeite met de kjeld. Maar rieden, dat wordt hem voor eerst net.